Wat vies je van lezen? Stom. Net zo leuk. En wat maakt het dan als het net zo leuk viest? Nou, had er geen plaatjes in zitten. Het net leuk vinden is net het jinnige. Een op de 3 jongeren op deze squallen vindt lezen dreig. Nou, we zien leerlingen die vanuit de basisschool hier komen met een technisch leesniveau wat nog niet goed genoeg is om zelfstandig te kunnen lezen. Dus een brief van de dokter of een belastingsbrief, dat is gewoon lastig. Ik het praten over boeken en plezier in boeken. Daar merkt ze het echt wel in dat het achteruit keert soms. Een nieuw initiatief om jongeren likageren aan het lezen te krijgen begint net met lezen, maar met slopen. En dat alles onder de hand van een speciaal boekje. Dat is deze. Hij krijgt ze in een jaar smitten en door de hele klasse smitten. Nou, eerst een boek door de klasse smieten. Ja, dat mag. En wat voest ervan? Leuk. En liet dat nou correct het doel wezen? De willen om een boek te pakken, waarom brengen? Ik denk dat het in ieder geval een prikkel is. Want lezen moet natuurlijk steeds meer concurreren met al het horen wat er speelt in de leefomgeving van deze doelgroep. Dus we dachten, we proberen dit een keer helemaal los. We beginnen net met lezen is al leuk, dus lees dit mooie verhaal. Maar lezen mij ook iets heel anders lezen. Ik ga ze zelfs skellen litten. Ik denk, ja, het jet er al hierbij. Die frustratie mij er wel even uit. En score hem eruit. Ik vond het machtig.